Zoals je ziet, het zonnetje schijnt, dus de dag kan niet beter. Ik heb vandaag een superleuke video voor jullie. Wij zijn namelijk met Caribbean samen met de groep zijn we het water op gegaan. Niet zomaar het water op gegaan, we zijn met pistolen gegaan en hebben wij de andere boten gekaapt. Er is zelfs ingeschoten, maar dat gaan jullie zo meteen zien. Allereerst wil ik alvast vragen, heb jij al geluidse? Nee, doe het even zeker. Kunnen wij deze video voor de 1000 likes gaan? Dat zou echt super insane zijn. Vergeet het zeker alvast even niet te liken. Vergeet ook zeker niet te abonneren op mijn kanaal. Lijkt me super tof om dit jaar de 100.000 abonnees te halen. Dan kunnen we die 6 veranderen voor een 1. Dus dat lijkt me super tof. En vergeet me natuurlijk ook niet voor op Instagram voor alle nieuwtjes, updates, content, sneak peeks of wat dan ook. Maar weet je wat? Laten we maar snel de video induiken, want het wordt heel leuk. Let's go. Dit kon je zien in de vorige aflevering. We hebben nu natuurlijk een boot. Oh, maar kijk, het slechte nieuws was dat het zeg maar in de situatie waarin we ons toen begrepen niet zo ging. Was de situatie nu dan? De situatie nu is dat jullie een mooi document aan het tegenzin geen wapens meer in de klauwen hebben. Hij loopt ook niet met wapens rond en ik heb ook niemand hier omheen varen met wapens, maar dat kan ook snel gaan. En dan gaan we met die grote boot hier wegvaren. Uw wapens wegheren. Berg maar gewoon even op. Ja, de vissers beginnen een beetje... Hoor je me nu? Kom met die boot. Waarom zegt hij dat zo agressief, zo van val nu binnen? Ik word wel een beetje zat nu. Die lange dingen zijn wel een beetje moeilijk hoor. Documenten zijn klaar. Ah, zou je mij even eentje kunnen geven? Ga ik even kijken. Inschrijving KVK. Ja. Is het misschien een idee dat wij een kanaaltje afspreken waarin wij kunnen contact houden over de aankomst? Ja. Zou ik één of twee met deze man mee kunnen sturen? Moet je mij even vieren? Ja, dan mogen we nog twee... Welke boot moet ik nemen? Lange avond, hè? Ja. Sorry, het is ook niet onze... Nee, niet schil, jullie kunnen nu lagarden importeren en verkopen. Ik hoop het. Of je boot. Moet die kustwacht? Zijn we compleet? Mis nog één. Ja, kom meneer. Nou jongens. Hoppakee, daar gaan we jongens. Zet en de rak nog verder. Yo, jullie ook jongens. Excuus voor het opmaken. Yo. Geen probleem. Hey, yo. Yo. Oké dan, we zijn weer in de server. Wij gaan in ieder geval even naar het Caribbean huis. Hoi Jelmer. Hoi. Ja, nou... Ik ga wel je boete, die ga ik weglaten. Is goed, dankjewel Jan, maar ik spreek jou. Yo. Nou, toch de boete even weggehaald. Ik weet niet wat hij hier doet, maar... Oké, er is dus iets in het huis bijgekomen door het scenario. Jullie hebben natuurlijk gezien, we hebben zo'n KVK voor de ruminkoop. Er is een rumcirkel in ons huis geplaatst. En dat is super chill. Alleen wat minder fijn is, is dat ik er niet gebruik van kan maken. Want dat kan één rang boven mij en dat word je eigenlijk niet zomaar. Dat is zeg maar een soort... je hebt zeg maar eigenaar, co-eigenaar. Dan heb je een soort admin en dan heb je mod. En ik ben dan mod, om het zo maar even te noemen. En die kunnen zij dan gewoon pakken. Dus dat is super chill. Ik weet niet of het in de winkels ligt. Dan moeten we even gaan checken. Want we moeten eigenlijk de concurrentie gaan verdrijven in de server. We moeten eigenlijk ervoor zorgen alle rum uit de winkels verdwijnt en dat wij de enige zijn die het kunnen inkopen en verkopen. Gewoon puur voor de roleplay natuurlijk. Alleen vodka kan je kopen. Wacht, was je ook ooit rum te koop? Er komt binnenkort weer iets met iemand. Ik heb het aangevraagd. Santa Gym. Doe me denken aan Pieter Gym. Een van de domme koten heeft juist mijn hoed op de grond geslagen. Grote dag, we gaan wat leuke dingen doen. Wij gaan met Caribbean piraatje spelen. Letterlijk en figuurlijk. Natuurlijk, we zijn de piraten normaal. Maar wij gaan eens... We gaan bootjes rippen met pistols op het water. Super tof, daar heb ik heel veel zin in. Dat hebben we al een tijdje geleden willen doen. Maar dan gaan we het echt doen. Moeten we anders eerst ergens even meet of zo? Ook even mijn GT2 RS. Echt man. Niet eens even in zijn hoofd. Oké. Nou ja, ik ga dus denk ik gewoon een pistool meenemen. En dan gaan we lekker bootjes kapen op het water. Om het zo maar te zeggen. Die van het eiland terugkomen. Daar moeten kijken. Ik ben er nog steeds niet aan gewend. Holy shit. Maar ja, ik heb daar eigenlijk wel zin in. Ik weet niet of ik een pistool mee ga nemen. Ik wil het wel. We moeten even kijken, we moeten ook twee boten hebben. Voor als we een boot hebben gevonden, dan moeten we hem overladen. Oh shit, daar rijdt HRB. Wacht, laat ik even een auto pakken met kenteken. Dat we niet straks een boete hebben van 10k, want dat kan ik nu niet echt gebruiken. Ik heb net ook lekker gequickseld. Ik heb nu 286k zwart. Alleen, ik had er 75k meer van kunnen hebben. Die man die had een pistool bij. Dus ja, dat was wel, dat was iets minder. 75k kwijt en 75k is best wel veel eigenlijk van quicksell. Dat waren... ook 75 zakjes precies, dus dat was 1k per zakje, dus dat was echt lekker. Ja, dat was zeg maar een hoop verloren. Dus dat is jammer, maar het risico van het vak, ja, zonde. Dus we gaan even kijken wat we gaan doen. Ik weet nu niet of ik mijn pistool mee moet nemen, want het is niet echt duidelijk wat er nu gaat gebeuren. Maar ik neem wel even wat eten en te drinken mee trouwens, dat lijkt me wel wat handig. Kijk, dit is ook zo'n domme stream sniper of wat dan ook, iemand die mijn naam probeert te maken. Zo irritant. Kwam ik net aan mijn appartement, ik druk 10 keer op U, 3 keer test respawn vehicle, gebeurt niks. Bleek het een andere auto te zijn, dat is echt... Dat vind ik altijd zo laag. Ik weet niet. Altijd als ik iets heb, moet het altijd weer wat anders worden van iemand anders. Ik vind dat soms een beetje sneu, maar ja. Oh, bij helipad wordt erg gescoord. Alright, ik ga dit oudje in ieder geval wel opdoen met de hoed. Ik ga natuurlijk leuke dingen doen als piraat, dus er moet wel de Caribbean hoed op natuurlijk. Even kijken, ik moet even wat winnaarsapjes mee. Ja, 3. Ik moet even knipperen trouwens. Ja, dat ga ik even doen, want ik merk dat het niet werkt. Secondje. Oké, Mees, wat is je plan? Moet ik een pistool nu pakken?
Ja, maar ik heb een tweede boot nodig. Ja, Dylan komt eraan. Want we zijn met vier, toch? Vijf dan. Neem je ook wat mee, Michael? Ja, zeker. Nou, dan voel ik me een stuk veiliger. Maar op zich kan er niet zoveel fout gaan op het water, toch? Of onderschat ik dat? Alles kan fout gaan. Ja, nou, dat kan zeker wel fout. Ik heb heel veel shootouts gehad daardoor. Maar je vaart toch gewoon voor je leven, of ligt aan mij? Wat hè? Je hebt de full longfin, dus dan vaar je toch gewoon weg. Je gaat mogelijk ja, snel. Dat zou je denken, ja. Ik sta nu in Maze Bank. Moet ik iets meenemen dan? Ja. Je weet wel. En even een jerrycan brandstof. Een jerrycan kan ik ook wel meenemen. Hé hey Dylan, pak even je boot. Ja, we hebben toch gewoon zoveel mogelijk jerrycans nodig. Even kijken of er niemand buiten staat. 69. Ik zet deze... Wacht, is die SVA voor mij? Oh ja, ik ben met de SVA. Wacht, Als jullie even allemaal een jerrycan mee kunnen nemen. Wacht, Michael, waar ben jij nu? Moet al. Kan je misschien naar Maze Bank komen, dat je even buiten wacht? Doe maar rode garage trouwens. Goed. Maar pas wel op, hè, want als je die boot moet pakken, ben je in het douanegebied. Dus pak die boten eerst en vaar ze naar een plek waar het gewoon afgelegen is. Joh, jij denkt dat er bij postcode 7000, weet ik het wat, zeker naar komt. Waar is 7000 nog wat? Oh, daar! Ah, linker snelweg. Oké, ja, prima. Oké, Michael, ik sta bij rode garage. Als je mij kan ophalen, rijden we daarin. Yes, ben er bijna. Hopelijk gaat het toch goed. Ik kan nu echt geen risico's nemen eigenlijk, maar toch ga ik het doen. Ik bedoel, jullie willen content. Ik had het toevallig met de groepen vanmiddag over, dat doe ik, het is ook niet goed. En schieten willen jullie altijd. Nou, weet je, ik doe het wel gewoon, fuck it. Maar ik hoop dat het alleen maar goed gaat. Dat hoop ik echt. Want anders dan is dat minder fijn. Leg een eten voor mezelf. Ja. Oepie. Nee! Wat? Nou, zit er een gat in. Heb jij al op zak dan? Nee, mag niet. Oké, moet ik eerst pakken? Ja. Oh, wordt geschoten. Hoor je het? Er werd geschoten rondom rode garage. Oké, wacht. Moet ik gewoon pakken dan? Nee, wacht dan maar. Pak hem mee, zijn ik gewoon dat. Ja, pak hem wel even. Oké, wish me luck. Ook MO klim mee of dat niet? Ligt aan, is die volgeladen? 24 kogels. Ja, ik denk dat dat wel genoeg. Ligt eraan, komt de kamar. Hoe was je nou? Dat is al weer de vorige keer met die. Huh? Oh, hier. Ik dacht al. Daar gaan we. Ja, dat moet wel goed komen. Waar is hij nou? Oh, hier. Oké, let's go. Pas wel op, hè. Rij wel om, want ja, als er geschoten is. Er was iets met de gijzeling of zo op AB. Oh, goed om te weten. Rij gewoon naar linker snelweg en pak hem in die garage. Hier zo. Maar rij wel even om, hè. Ik denk dat je hem best daar kan pakken. Dan ben je ook gelijk op die plek, zeg maar. Of je pakt hem hier achter Luxury. Dat kan ook hier. Ja, dat. Ja, doe maar. Alright. Ik hoop dat het leuk wordt. Zes brood. Ja, doe maar gewoon. Als je niks zegt, komt goed. Zo, even wat kleurtjes verwisseld. Die achter mijn bed, die gaat gewoon bijna vallen, joh. Kijk dan, je ziet ook... Oh, daar zo. Kijk, zie je... Oh, andere kant op. Goed. Heel goed. Ik moet hem trouwens een keertje even verlengen, want zoals je ziet, daar stopt hij. Misschien moet ik hem een keertje verlengen. Met mijn andere facecam was dat niet echt een probleem, maar nu wel. Ik wil gewoon alles, dat alles gewoon zo goed mogelijk eruit zien. Maar dat zijn jullie gewend van mij, toch? Ja, heb je hem? Ja. Mees, wij zijn allemaal weg. Meestal is even de stad uit, volgens mij. Nee, wat voor de boodschap. Oh. Wat is Mees? Hij was even naar de wc. Oh. Ah, oké. Ja. Mees is poepen. Dat bedoelen ze. Dit kleine stukje is wel douanegebied, hè. Dus ik weet niet... Was wel op, zeg maar, bij de pier. We moeten even ietsjes verder dan die winkel rijden. Gewoon daar waar die dikke truck staat of zo. Wat gaat hij doen dan? Kom maar recht in de postcode. Ik kan gewoon niet staan. Pipo, ga je daarheen lopen? Of wat? Dan kan je die auto toch daar neerzetten? Zeker. Dan zit je auto toch daar neer? Dat maakt toch niet uit? Kom hier. Ja, kom. Straks moeten we hard wegrijden en dan kunnen we niet. Welke post? Wij moesten naar de winkel ofzo. Dit is echt een coole plek voor drugs ofzo. Hey, yo. Ik zie die allemaal lopen. Kijk, we gaan hem schieten, hè. Kijk. Waarom? Wow. Oh, aha. Hey. Ik wist niet dat je hier stond. Ik stond beneden. Nou, even wachten op Mees dan en dan kunnen we... Oh, rustig. Oh, maar pas nou op. Kijk. Maar je ligt al op het water. Je kan je auto alvast neerzetten, ga ik alvast naar Mees. Mees, jij ligt gewoon aan die pier, toch? Op 7096? Nee, nog niet. Ik moet mijn boot nog pakken. Ja, zeg, we liggen al op het water. Dat stukje is namelijk wel het douanegebied. Ja, wij liggen links van de pier. Aan het strand. Ja, dus dan liggen ze er wel. Hè? Oké. Okay. Kan je niet je auto anders gewoon op het strand rijden? Dat als er echt shit happens, dat je dan gelijk wegkomt. Hier. Hier zo, dit stukje. Ik dacht dat er nog wat in zat, maar ja, dat was er allemaal uit al. Jullie laten me weer schrikken, man. Je was die guy van Outlaws. Ja, Outlaws. Even de hoed hoor. Hoi, ik ga bij Mees. Hoi. Hoi, wat is jouw kerstoutfit? Ja, leuk hè. Moet ik... Daar staat iemand hè, ik weet niet, bij de pier. Dat zit maar niet joh. Dat hoop je. Oh, dat is Outlaws. Outlaws. Maar moet ik gewoon blijven staan dan? Zo? Ja, zo meteen niet nog. Oké. Okay. Brengen jullie zo meteen met z'n drieën bij Dinglebot? Dylan? Ja, ik blijf met Dylan. Alrighty, daar gaan we dan. Lekker hoor. Boot. Waarom praat ze zoveel? Hoe moeilijk is het? Joh, laat lekker je auto staan. Ga je uit verrotten.
ga jij, Bono? Oh, jongens, vandaag nog. Ja, dat bedoel ik. Nou, lekker moeilijk om te bepalen wie er gaat varen. Varen, godverdomme. Kijk, mijn is voelen van hun niet, maar op sommige momenten zijn hun sneller dan mij. Kan dat? Omdat ik dan in één keer de stok gegolven. Jezus, dat ding gaat hard voor jou. Ja, zie je, gaat wel harder hoor. Maar het is niet zo dat als een stok longvin met wapens achter je aan zit, dat je ontkomt. Zit er nu gewoon achter me. Nou, wat hek. Er zit niet heel veel verschil in, Dylan. Als ik een slechte golf pak, ik zeg maar, klinkt heel raar, maar ik kan golven pakken die jij niet kan pakken. Mumble is trouwens wel irritant. Bijvoorbeeld als iemand op wisp of op normal staat, dan hoor je hem niet tenzij hij helemaal zo naar hem toe draait. Maar in de porto heb je dat niet. Daar moet ik kijken. Dus ja, dat jullie dat weten. Als je soms iemand zacht hoort, dat ligt aan de server, of aan Mumble in ieder geval, niet per se aan de server. Maar het is irritant, daar kan ik niks aan doen. Zie je, want ze zijn er al wel weer bijna. Oh, huh? Oké, dan ben je wel snel hoor. Op afstand. Ja, op lange termijnen win ik het wel. Ja, ik merk het. Bij mij is het ook zo mistig, man. Dat is heel irritant. Maar even jullie. Of we gaan op het vliegtuigschip liggen. Ik heb een redelijk zicht, dus ik kan wel wat zien. We kunnen ook zeggen, we gaan iets in de buurt van eiland liggen. Waardoor de mist weg is. En mijn boten kunnen ze niet wegvaren. Ja, ik heb ook best wel redelijk zicht. Ja, ik kan best ver kijken namelijk. Ik niet. Normaal zie ik dat nooit. Ja, ik zie vliegtuigschip ook wel goed. Nee, ik zie het helemaal niet. Oh, ik zie een klein silhouetje. Echt heel klein. Ja, het is eigenlijk best nadelig dat ik dan natural vision heb, want nu zie ik echt heel weinig. Kun jij anders rechts gaan liggen van de boot? Of zeg maar links voor jullie nu? En blijf wel een beetje ruim voor de boot, zeg maar. Moet ik een holster doen? Oh, kut. Goed dat je het zegt. Die zien ze ook niet zo... Oh, laat maar. Die zie je wel. Kut. Ja, boeien, joh. Dus je zit niet. Die van mij stop ik altijd onder de stoel, joh. Oh, echt? Nee, joh. Ik had hem gewoon bij. Waarbij? Waarbij? We hopen er ook geen kuswacht, jongen. En anders wordt het... Weet je, er vliegt sowieso geen helikopter. Blijf niet bang voor te zijn. Moet even richten, anders... Anders? Ja, richt nu maar eens. Dan ben je dan niet ingezoomd. Huh? Dat moet je weten. Oh ja. Lekker piraatje spelen. Het nadeel is, hun zien waarschijnlijk ons al wel liggen. Van, als ze hun van ding komen. Ja, waarschijnlijk wel. Ja, ik zie echt geen kloot, jongen. Dat is zo irritant. Ik ga achter die boot liggen. Ik kom even naast die boot liggen. Want waarschijnlijk zien hun ons wel liggen als ze van het eiland komen. Ja, omdat het daar gesmolten is. Eiland. Liggen jullie wel al gedraaid? Niet dat je nog helemaal moet keren. Want dat ding stuurt als een boot. Letterlijk. Nee, no shit. Hij stuurt als een boot. Yo. Yo, Willy. Oké, stap je even uit alvast. Want als we zo meteen moeten varen, dan kan je niet meer uitstappen. Mensen op vliegtuigschip dan? Moet ik gewoon zo de hele tijd zitten dan? Ik schrok niet. Jij zei dat mensen op vliegtuigschip zaten. Nee, ik bedoel, als er mensen boven staan, dan zien ze dat. Ik dacht even dat ik stemmen hoorde namelijk. Toen speest ik hem helemaal. Ik weet niet hoor, als je echt stemmen hoort, dan moet je wel even passen. Ja. Heel veel mensen hebben ook gewoon schijt en tanken op het vliegtuigschip, dus. Willy, heb jij een longvin? Ik heb wel een halfok die ik uit kan lenen. Je mag hem ook gebruiken. Dat kan ik. Dat zal het zo zijn. Omdat wij op. Hij is momenteel op. Links. Oh, ja, bingo. Rechter. Oh, daar. Meneer, stoppen! Wie stopt? Hallo meneer, mag je handen even omhoog doen? Wat moet ik doen? Even handen omhoog, kom aan boord, ja? Is goed. Ik ben de Tony. Oh shit. Ik ga wel even fouilleren hoor. Yes. Even in uw zakken kijken hoor. Oké. Je mag voor nu even die telefoon afgeven. Is je boot open? Ik kan het wel matchen. Ik wil. Zo, meneer, dat is een flinke buit, hè? Als ik de helft mag houden. De helft mag houden? Anders. Nou, als we tot een compromis kunnen komen, dan vind ik dat eerlijk. Wat is het? Het is 244. Jullie mogen 122 overlaten voor hem. Oké. Kan ik even in de kofferbak? Hoppa, kijk. Nou, arme jongen, sorry, maar dat is hoe de zaken gaan. Wij pakken er 1400 VM. Ja, is goed. Waar leeft u, meneer, als ik vragen mag? Bij Moreno. Oh, we mogen 100 in blijven. Ik moet even mijn rug pakken. Ja, moet ik nog wat pakken? Boot. Ja, doe maar. Ho, je kan nog 24 pakken, dan mag hij nog 100 houden. Ja, dat vind ik een goede deal, meneer. Dan. We sparen u nog wel, hè? We kunnen ook alles pakken. Yes. Heb je zijn telefoon nog, Tony? Ciao, meneer. Ik heb zijn telefoon, ja. Inkomende boot, wil je die ook pakken? Nee, had gekund, maar. Dat is wel mooi gedaan. Voordat ik moet keren en op de snelheid ben, is hij op eiland. Inderdaad. Ja, klopt. Ja, prima buiten hoor. Het wordt niet heel mistig bij mij. Bij mij is het niet ja, heel mistig. Ja, wacht, ik moet even zitten trouwens. Oh shit, kut. Ah, dat is misschien niet positief. Ja, dat is echt heel vervelend. We kunnen jou nu al gebruiken, Willy, eigenlijk. Ja, met? Kan ook. Havel. Zonder iets. Spotten. Een havelok en dan genoeg eten bij je. En brandstof. Ik ga even kijken of Mavok inmiddels in mijn garage is. Dat is goed. Ik ga gewoon op de rand liggen, zeg maar.
Ja, doe maar. Mensen houden toch altijd een vliegtuigschip aan als even goed opletten, want dan ga ik even tanken. Is goed, doen we dat. Ho! Oh, jongens, pas op, Longfin. Gaan we die pakken? Waar pakken die Longfin? Gaan jullie mee? Ja. Ja, kom eraan. Volgende. Hij draait ook. Hij draait. Waar ook? Hier links. Ik zie hem niet. Links. Blijf sturen naar links. Links, jongen. Holy moly, kan je me niet horen? Daar, recht voor. Hebben jullie hem al in zee? Positief. Maar haal hem in. Dan komt naar zijn rechter. Yes, meneer, mag even uitstappen. Oh. Allebei. Ik wil net zeggen waar de pauper is het eiland. Ik wil helemaal vragen waar het eiland was. Maar dit ja. Oké, ik kom even aan boord, ja? Mogen jullie handen mogen houden? Ja, we gaan ergens heen. Ga nu even te draaien. Meneer, maar zo. Yes. Meneer in het groen, ik ga weer fouilleren, ja? Ik ga even kijken in je zakken. Yes, mag wel even die repair kit afgeven, meneer? Het is nou voor onzin, die hebben we nodig. Je mag een 2962. Ja, die hebben wij ook nodig. Helaas. Nou, niet liegen. Jawel, doe maar. We zijn kanon op mijn eigen gedrag. Is jouw longfin open? Ik ga even kijken. Niet mijn longfin. Oh, oké. Ik ga ook even kijken. Michael, wat moet jij nog pakken? Ik schrik je wel een beetje van, jongens. Ja, ik heb toch omheen. Ligt nog een beetje in, kan je even afnemen. Zo, dan moet ik jullie nog een pet weer uitnemen. Hetzelfde, man. Is de boot leeg, hè? Ja. Naartoe moet succes, Hera. Fijne dag. Doei. Kom maar richting vliegtuigschip. Dat is richting eiland. Ja, dat is nummertje 2. Ik vond het al raar. Hoe is het de route naam? Gaat lekker zo. Hallo? Hoor je mij niet? Wat irritant. Hoor je mij niet meest of zo, dove kerel? Jawel, nu wel. Hallo, hoor je mij nu? Jij hoort mij niet hoor. Iedere keer als ik in de porto praat, dan hoor je me wel. Praat ik niet in de porto, dan hoor je me niet. Praat nu eens niet. Hallo. Niet hoor je mij nu? Praat nu eens in de porto? Ja, hallo. What the fuck? Niet op zulke momenten. Hoor je mij? Nee, nu hoor ik jou. Oké. Nou, ik vind het nog best leuk om te doen hoor. Alleen, het is wel oppassen, want zodra de boys op land zijn, dan kunnen ze misschien terug toeslaan. Dus dat is wel een ding waar wij zaten op eiland op moeten letten eigenlijk. Een boot rechts volgens mij jongens, klopt dat? Dat zijn wij. Wij zijn nu bij vliegtuigschip. Captain speaking, I am on my way. Het draait echt als een vrachtwagen. Of als een boot. Ja, ik ga het nu niet nog een keer zeggen. Nu zijn we echte piraten, hè? Captain saying, lot of turbulence. Wat? Mijn gast ook, hè? Het is ook heel erg voornamelijk wachten. Oh, ja, dat Willy? Oh, dat is Willy. Ja, het niet? Enige echte... Okay. Kan jij richting eiland vliegen? En dan een beetje bij de haven? En dan verzeggen als er een boot vertrekt? En voorzichtig zijn met ruitschoten worden. Ja, en gewoon zo hoog mogelijk blijven vliegen, zeg maar. Dat ze jou een soort van niet doorhebben dat jij ze volgt. Moet je alleen even tegen ons vertellen als ze aan de linkerkant van het vliegtuigschip komen of de rechterkant. Okay. Gewoon goed. Uitgaand verkeer tippen, zeg maar. Boten. Ja, ga ik doen. Verkeer. Lekker, man. Uitgaand verkeer. Hoor je ook echo hier dan? Ja. Maar wat is er verkeerd aan uitgaand verkeer? Uitgaande boot, uitgaand verkeer, ja. Een boot ook, ja, dat ook deel namelijk. Ja, nou, ja, toch. Ja, meestal hebben ze er geen eens komst bij. Die andere people had ook geen komst. Nee, die zijn al lang afgepakt op eiland. Ja, daarom. Ja, maar denk je zelf. En van iedereen neem ik wel alles gewoon in beslag, hoor. Ik dacht eerst die gasten met die paarse boot. Ik dacht, oh, dat is ESB, die laten we gaan. Nou, altijd gewoon controleren. Zijn wel een paar mensen... Ja, maar je kan ze op zijn minst gewoon richten en dan is het ESB, ja, dan is het, ja, vaar maar door. Voordat je een grote mond gaat hebben zometeen tegen die jongens op een boot, vraag is wie ze zijn en bij wie ze leveren. Want er zijn ook een paar mensen die we gaan laten gaan. Ja, daarom vroeg ik ook bij de eerste en weer leveren. Goed. Dat is Moreno. Zijn goede maat van ons, maar ja, dat, ja. En probeer ook niet allemaal tegelijk. En laat vanaf eerst één iemand op die boot komen, want met al hyena's op die boot gaan springen, dat ziet er ook niet uit. Ik spring wel de eerste keer gewoon op de boot. Dus af en toe gewoon even gedeeld hebben. Ja, maar ja, eigenlijk, ik zei net ook al, eigenlijk zijn die boten die dan naar het land gaan, ze ook gevaarlijk, want zij kunnen dan weer zeggen, joh, ze zitten op het water. Dat klopt, ja. Dat zouden ze kunnen doen. En, al wat gezien, Willy? Iemand heeft wel een boot gepakt, maar hij heeft net een boot gepakt. Oké. Okay. Denk je dat ik 20 seconden de tijd heb om te pissen? Nee. Doe maar niet. Nee, hij zei nee. Hij rijdt al. Hij rijdt. Waar vaart hij? Ja, fuck dat. Hij is gestopt. Oh. En je moet er zeg maar niet boven hangen, alsof je hem echt volgt, weet je. Ja, hij komt jullie kant op, man. Ah, moet je alleen even zeggen, linkerkant of rechterkant van vliegtuigschip, vanaf eiland gezien. Dus vanaf jouw kant, moet je al gewoon roepen links of rechts.
Ja, daar hebben we veel aan. Je hoort of ziet het wel. Oh, waarom is die boot... Kijk, die moet niet meer zien. Oh, ja, die gaat waarschijnlijk dan dingen. Ik ga wel iets naar voren vast. Er is alvast iets naar rechts voor, zeg maar. Want als hij er omheen vaart, dan hoor je hem tenminste. Rechts. Jong. Huh, waar dan? Ik zie het niet. Dat is wel vreemd, hij verdwijnt bij mij, man. Als hij een beetje verder gaat. Oh, daar, ja. Ik zie hem. Ah, oh, shit, hij gaat wel heel snel naar vasteland, jongen. Jongen, kijk, hoe hard ik naartoe loop. Oh, kijk, ja, je hebt jouw berging ofzo. Dat is twee bolten. Pak jullie de achterste. Ja. Maar zo'n klein bootje. Dat is kut, zo dicht bij het land. Ja, dus jullie mogen laten we even uitstappen. Stoppen met varen, even uitstappen. Hallo! Moet ik schieten? Nee. Zeg wanneer ik moet schieten dan. Jongens, jullie mogen stoppen met varen. Staat een vuurwapen op jullie gericht, heren. Hé, vuurwapen. Stop met varen. Oh. Dag meneer, mag even aan boord komen. Ja, ik kan wel gaan duiken, er staat een vuurwapen gericht. Jij mag ook even staan blijven. Oh ja. Yes, mag even je handen omhoog doen. Oh, wacht even. Handen omhoog. Oh, ja. Even fouilleren. Ja, yes, je mag je telefoon en radio afgeven. Ja, toch is allemaal goed. Telefoontje ook, alsjeblieft. Ja. Mag ik even zeggen, je vrienden zijn echt fucking leuk. Dankjewel. Is de boot open? Ja, het is niet mijn boot, man. Het is van mijn vriend. Daar hebben we ook niet veel aan. Want die is net, Nee. Die is doodgeschoten. Nou, dan mag je van onze boot af. Succes! Is die boot open? Ja, je mag afstappen. Dag! Ik durf jou maar terug. Hebben die anderen neergemaaid? Ja, ik heb onderin geschoten. Die kan jij nog bij het eiland blijven kijken. En terecht als ze niet luisteren. Ja. Wij hebben wel moeten schieten, jongens. Ik weet niet hoe het zit met Kamar die erop afkomt of zo. Nou, ik val op water nooit. Waarschijnlijk gewoon politie. Ja, die kerel die luisterde niet. We hebben hem zo vaak gewaarschuwd. Ja, weet je, die gast die heeft een 3x een vuurwapen, stond naast hem, sprong in het water. Dus. Was die boot open of gewoon dicht? Dicht. Die boot die was dicht. Oké. Waar ook snijden om het te meenemen. Ja hoor, met je. Bedankt voor het kijken naar deze video. Klik natuurlijk op een van deze twee video's die jullie kunnen zien. Want die moet je echt gezien hebben. Vergeet ook zeker even niet nog even te liken en te abonneren op mijn kanaal mocht je dat niet gedaan hebben. En dan ga ik zeggen zoals ik altijd zeg. En dat is tot de volgende video plusje. Later deze. Ciao.